In een vliegtuig. Dat vond gisteren plaats op een vlucht van TUI van Amsterdam naar Curaçao, waarbij een passagier door het lint ging en voor geruime tijd zijn medepassagiers terroriseerde. Tenminste, dat schrijft de Extra vandaag en dat is te achterhalen na een gesprek met een van de passagiers. Voor de piloot was de situatie ook onhoudbaar en er moest een gedwongen noodstop op de Azoren worden gemaakt. De man stond tijdens de vlucht op, zei dat hij een hekel aan Nederlanders had vanwege de onderdrukking van Curaçaoënaars. Hij probeerde mensen te slaan, beledigde stewardessen, medepassagiers, gaf aan dat hij lid was van een gevaarlijke bende, de NLS, en terroriseerde zo het hele vliegtuig, waardoor 4 passagiers de man hebben overmeesterd. En pas toen was het wat rustiger op de vlucht en moest er een noodlanding worden gemaakt. Niet alleen die man moest uit het vliegtuig worden gehaald door een speciale antiterrorisme-eenheid. Ook een andere man die een stewardess had lastig gevallen, moest op dat moment uit de vlucht. Uiteindelijk is de vlucht na enige vertraging verder gegaan naar Curaçao en kwam hier gisteravond aan. Op de beelden ziet u een opname van een van de passagiers waarbij ook niet de man te zien is, maar wel de schrik bij de passagiers in het vliegtuig.